Bij ons in Pelamaas is altijd wel iets te beleven. Als het nu gaat om lifestyle, het verenigingsleven of gezellige activiteiten, Pelamaas zit niet stil. Welkom bij ons in Pelamaas. Vandaag zijn we in Baarlo bij Anton van Spronzen. Hij woont in een paradijsje op aarde en heeft als hobby het kweken van tropische vogels. Al op jonge leeftijd begon hij met deze passie. Dat is ongeveer 60 jaar geleden, toen was ik 6 jaar. En mijn vader kweekte vogels en ik vond het ook leuk om vogeltjes te kweken. Toen heb ik van hem een koppeltje vogels gekregen, heb ik mee gekweekt. Ik stond in als jeugdlid op de tentoonstelling en ik werd gelijk kampioen. Toen heb ik wel gezegd tegen pap, ik wil wel een eigen kleurvogels hebben. Ik wil wel zelf vogeltjes hebben, dus niet uw vogels waar ik mee aan het kweken ben. Nou, en ja, zo is het gekomen. Dat waren eerst kanaries en daarna zijn het tropische vogels geworden, daarna zebravinken. Anton is lid van vogelvereniging Meijels Pracht. Toen ik weer begon, toen ben ik gaan zoeken en toen was voor mij de keuze niet zo moeilijk. Meijels Pracht heeft een hele goede naam hier zo, een hele professionele vereniging met een prachtige internationale jaarlijkse tentoonstelling. Dus voor mij was de keuze gemakkelijk. Toen ben ik daar lid geworden. Je kan daar zo de ringen bestellen waarmee je vogeltjes jaarlijks moet ringen om aan wedstrijden mee te kunnen doen. Nou, hier zijn we dan in mijn kweekruimte. Hier heb ik een 50-tal broedkooien staan. En dan probeer ik jaarlijks hier zo ongeveer tussen de 300 en 400 jonge vogeltjes te kweken. Buiten die zebravinken dan ook nog wat zilverbekken, wat loodbekken, rijstvogels, gordelgrasvinken in mutanten, rijstvogels in mutanten. Hebben we hier zo nog eventjes een close-up en dan kan je zien, dit is dan een vogeltje van een dag, goede dag oud. En dan zit hij hier zo in dat halsje, zie je al wat voer zitten. En dan kan je aan zien dan ze gevoerd zijn. Dit zijn jonge zebravinken, die zijn nu ongeveer 10, 11 dagen oud. Dit is nog volop in ontwikkeling uiteraard, moeten nog voor ze zelfstandig zijn, dan duurt dat 35 dagen na de geboorte. En al deze vogels, die hebben we ook netjes een ringetje omgedaan. En daarop staat een kweeknummer van mij, zodat het altijd te achterhalen is wie de fokker geweest is. En dan een volgnummer en een jaartal. Hier hebben we eigenlijk een stukje van de prijzen die ik gewonnen heb. Allerlei oorkondes, klassementsprijzen van de Nederlandse kampioenschappen. Dit zijn 4 prijswinnaars van de afgelopen tentoonstelling in Meijel. Het moet ergens een plekje hebben en we hadden niet de andere ruimte als hier, dus vandaar. Dit zijn mijn uitvliegrennen als de vogels zelfstandig zijn. Dan doe ik ze op een gegeven moment in deze rennen, zodat ze hier zo dreigen verder kunnen ontwikkelen. En dan hebben ze voldoende bewegingsvrijheid. En dat is fijner voor ze als dan we ze in coaches hebben zitten.